Hartelijk welkom in de Boothouse. Hartelijk welkom bij Friends in Business TV. Geldt ook voor vriend en collega Jan-Dirk Stouten, hoofdredacteur, directeur van Friends in Business. Voor Wim Jansen, eigenaar-directeur van Emboost. En voor nog altijd de burgemeester Ivo Opstelten. Wim, Emboost. Droomfabriek, zeg jij altijd. Ja, dat zeg ik altijd. Gekscherend, als het straks weer kerst is en iedereen blikt met een goed glas wijn terug op het jaar, dan moet er een Emboost moment boven komen. En wij creëren mooie momenten die mensen zich jaren later nog herinneren als het goed is. U heeft net zo'n moment achter de rug, hè? Even los van Emboost, maar u was in Manchester om daar Feyenoord te zien spelen. Ja. Wat is nou de aantrekkelijkheid door de jaren heen, of je nou 7 bent of 70, van met z'n allen in het buitenland naar zo'n wedstrijd gaan? Ja, dat is natuurlijk de club. Gewoon mijn vrienden en ik houden van die club. En we gaan er ook natuurlijk ook in de Kuip naar kijken. Niet altijd samen, hoor. Maar we vinden het ook leuk om met elkaar dit soort dingen te doen. Ja, en te genieten, zo was het echt. Weliswaar verloren, maar we zeggen van, ja, zo'n wedstrijd maak je toch ook niet altijd mee, nee, met elkaar. Dus het is een gouden herinnering waar je zeker weet dat we over 4 jaar nog even over spreken. Ja. En jij hebt daar natuurlijk honderden van die evenementen gezien. En als je er dan over vertelt, dan twinkelen je ogen nog steeds. Ja, maar dat is het mooie. Of je nou de eerste keer bij zo'n wedstrijd bent, of ik ben ook geweest in Manchester. Ja, dat is iets unieks. Ja. En dat is ook het leuke als je een evenement meemaakt waar je echt naar uitkijkt en wat je raakt. Ja, dan is dat inderdaad wat meneer Opstelten zegt. Geweldig om op terug te blikken. Reur en Emboost zijn partners. Ja, Wim is strategisch partner geworden. Ook vanwege de persoonlijke relatie. Ook vanwege een herinnering die ik nooit meer ga vergeten. In 2004 was ik bij het EK voetbal in Portugal. Ik heb toen voor Wim een aantal evenementen mogen presenteren. We zaten in Espinho. Ja. Een klein plaatsje aan de Portugese kust onder Porto. Maar daar hebben we zo'n mooie maand met elkaar beleefd. Vergeet je nooit. En Wim en ik kennen elkaar lang. En was ze zo mooi dan? Ja, maar het is gewoon gaaf om met z'n allen een maand in zo'n land te zijn. Met elkaar op te trekken. Heel hard te werken elke dag. Want het vak dat ze hebben is mooi. Maar ze ook gewoon hard werken. Grote groepen mensen begeleiden. En dan hoe laat het ook werd. We dronken s'avonds een glaasje aan de boulevard. Oh. We hebben samen mooie wedstrijden gezien. Ja. En we hebben daar de Portugezen in verliezen van Griekenland. Ja. In de openingswedstrijd. In de finale. Stadio Dragão in Porto. Ja, dat is gewoon heel tof om mee te maken. En eigenlijk vanuit die persoonlijke relatie is ook dat partnership met Reur en hem ontstaan. En dat zijn woorden over het partnership, maar dat partnership krijgt ook daadwerkelijk invulling, ook weer in de specialiteit van Emboost. Ja, heel belangrijk. Hè? Hebben we als Reur een avond in een uitverkocht oud Luxor theater gedaan, mocht ik presenteren met Giovanni van Bronckhorst. Nou, we hebben daarover gepraat. Hij zoekt middelen, evenementen om klanten mee naartoe te nemen. We hadden sowieso een aantal ideeën over theaterconcepten, die gaan we in de komende jaren niet alleen ontwikkelen, maar heel concreet op korte termijn al samen uitvoeren. Kan je een tipje van de sluier oplichten? Ja, zeker. Nou, wat Jan-Dirk zegt, de avond met Giovanni was zo'n succes, dat wij hebben gezegd, dan moeten we op voortbeduren. En even, wat was dan het succes? Ja. Nou, het was in 3 uur uitverkocht. Nou, dat is denk ik al sowieso perfect. Oude Luxor, wat er... Ja, het oude Luxor. 900 plekken. Ja, ja. Ruim 900 plaatsen in een paar uur uitverkocht. Dus dat is denk ik succes 1. Kan ik me wel voorstellen. Ja. Ja. Op Reur kon je het in de livestream bekijken. En dat hebben 30.000 mensen gedaan. En vervolgens is het teruggekeken door meer dan 200.000 mensen. Dus een enorm bereik. Maar niet alleen vanuit de kwantiteit, ook echt de kwaliteit. Het was een fantastische avond voor iedereen die erbij aanwezig was. Ja, en dan heb je het weer. Uiteindelijk wil je daarop terugkijken. Heel veel van de relaties die met ons mee zijn geweest, die zijn daarna nog op de foto gegaan. Met Willem van Hanegem, toch een held voor veel mensen. Ja, ja, dat maakt zo'n avond bijzonder. En niet alleen was het 2 uur mooie show, maar het was geweldig om daarbij te zijn. En toen hebben wij gezegd, van ja, er komen nog veel meer dingen aan. Ja. We willen content maken. Wij doen al 22 jaar evenementen organiseren die eigenlijk iemand anders organiseert. Wij organiseren het concert niet of de voetbalwedstrijd. Wij organiseren het arrangement. En wij hebben eigenlijk een lang gekoesterde wens om ook zelf events te organiseren. Dus wij hebben gezegd, laten we de hand ineens slaan. En wij gaan nu een eerste show aankondigen op binnen nu en 2 weken. Op 25 juni. Hoor ik een cliffhangertje? Ja, een cliffhangertje. 25 juni 2018, maandagavond. 25 ja. juni 2018. En dat heeft een reden. Dat heeft een reden. Weet je ook het Luxor Theater? Oké. En dat heeft een reden omdat dat exact de dag is dat Nederland 30 jaar geleden Europees kampioen werd. Krijgt de kippenvel van, jongens. Ja, erg mooi. Ja. En wij zijn helaas... Ik zie het helemaal voor. Hebben we ons wederom niet mogen kwalificeren voor het WK in Rusland. Wij zijn officieel hospitality partner van dat kom WK. Ik zo op terug. Ja. Ja, ik mag daar aanstaande zondag ook weer naartoe. Helaas met een loting zonder Nederlands elftal. Maar een van de weinige voordelen van dat we ons nu niet hebben gekwalificeerd
is dat er toch de hang naar vroeger en vroeger was alles beter en heimwee naar 1988 alleen maar groter wordt. Dat is de naam, jongens. Heimwee naar 88 presenteren wij vanavond. Ja. En het nieuwe Luxor, is dat veel groter? Ja, dat gaat om 1500 plaatsen. Dus daar kun je beduidend meer mensen kwijt worden. Wel een keuze, maar de kans is groot dat we naar het nieuwe Luxor gaan. En dit is een van de concepten die we snel gaan doen, ja. Nou zegt u, meneer Opstelten, toen Wim zei het was binnen 3 uur uitverkocht, dat kan ik me wel voorstellen. Ja, gelet op het... het programma, hè? Gio, mm-hmm. Nou, en dat en dan 3 uur, gewoon zo'n avond, ja. Daar wil je wel bij zijn. Hè? En al die de oude helden, zeker. Willem van Hanegem. Dus, en ook jonge helden, hè? Mark van Bommel was erbij, Van Gastels en Assens en ouders. Ja, fantastisch. Ja, echt het heel mooi. Gesprek dus. Ja. Vindt daar plaats en dan zijn we dan bij. Ja. Dat vergeet je ook. Ja, een terugblik met mooie beelden. En dat de beelden spreken altijd. Programma, jullie programma helemaal gericht. En je product dus helemaal gericht op sport. Emoties daaromheen. Ja, wel. Eigenlijk mooi. Als je mag zeggen, vroeger had je Mies Bouwman met in de hoofdrol. Dat was ook een beetje Demet van Bronckhorst zetten. Hem neerlaten, hem praten met mensen die in zijn carrière voor hem belangrijk zijn geweest. Ja. En daar geef ik, sport is wel voor de hand als wij samen dingen doen. Maar ik kan ook voorstellen dat je andere dingen gaat doen. Dat je met andere mensen concepten maakt. Ja, voetbal. Ja, dan is de vraag natuurlijk, logisch overigens verheugend, dat we eindelijk een opvolger voor Mies Bouwman hebben. Nee, dat is veel te veel eer. Maar... andere namen? Nou kijk, als het om sport gaat, is René van der Gijp wel een lang gekoesterde wens van mij. De man, mensen zijn gefascineerd door de persoonlijkheid van René van der Gijp. Dat ook dat tweede boek van de week weer een grote prijs gekregen. Gouden Mossel van de week gewonnen in Kaapmossel. Maar meer dan 300.000 mensen kopen dat boek. Ik zou heel graag in de Kunstmin in Dordrecht een huiskamersfeer creëren. Een beetje zoals René thuis urenlang voetbal ligt te kijken. En ook in die huiskamer met René in gesprek gaan. Weet hij het zelf al? Ja, hij weet het zelf al. Hij heeft van de week gezegd bij de Gouden Mossel dat hij dat wil gaan doen. Okay, mooi. Dat lijkt me leuk, ja. Je denkt dan natuurlijk aan Kuyt, aan Feyenoord. Van Hanegem, Feyenoord, ja. Kijk, ja, 110 jaar Feyenoord is iets waar je eigenlijk wat mee moet. Ja. En ze hebben u nog niet gevraagd, meneer Opstelten? Nee, maar dat vind ik ook... Logisch. Ik wacht wel af. Uw boek komt bijna uit, hè? We kunnen er niet meer omheen. Zullen we met Valhalla beginnen, een kleine zaaltje of niet? Kleine zaaltjes beginnen opbouwen. Ja, prachtig. Feyenoord. Ja, Feyenoord, ja. Kijk, je zag, dat vond ik eigenlijk een van de mooiste momenten op de avond met Van Bronckhorst, die daar zelf geweldig deed en heel open en kwetsbaar was. Maar de magie, als je daar Willem van Hanegem aankondigt. En dan, dat is eigenlijk niet te beschrijven met woorden, maar wat er dan gebeurt als zo'n man naar beneden komt. En de sfeer in die zaal, ja, dat is onbeschrijfelijk. Dus met die historie heeft jouw vader meegemaakt in Glasgow, hè, ben ik met één ster in. Dat is ook een mooi verhaal. Ja, dat was inderdaad in 1998, ook alweer een tijdje geleden. Toen bestond Celtic 110 jaar. En toen hadden zij altijd een avond waarbij Neville Walker-Lone was altijd het einde. En dan hadden ze een mystery guest. En dat jaar was Celtic kampioen geweest. Mijn vader was toen trainer. En toen hadden we ook een uitverkocht huis. En aan het einde van de avond kwam er altijd een legend, Celtic legend, zoals ze dat heten. En ja... De sfeer in die zaal, dat is dan onbeschrijfelijk. En dat is eigenlijk waar Jan Dirk refereert toen Wim van Hanegem naar beneden kwam. Ja, dat doet iets met mensen. Dat is waar we eigenlijk ook op in willen spelen. En dat is ook met Oranje 30 jaar, met Kees Jansma, met Wim Kieft, met de andere hoofdrolspelers. Gaan we terugblikken op die avond. Is de naam toch weer gevallen van Wim Janssen senior. Dan denk ik gelijk aan mei, 6 mei... 2020, want dat was het 50 jaar geleden dat Feyenoord de Europa Cup won. We hebben een optietje genomen op Luxor Frank. Ja, laten we maar gewoon zeggen. Ja, dat is, als we daar, toch bezig zijn. Als we toch bezig zijn, nemen we een paar opties op dat zaaltje daar. Gaan we dat zaaltje vullen met een mooi concept. We gaan ook naar Londen met Friends in Business, wil ik ook al even gezegd hebben. Heel op 31 januari en 1 februari organiseren we de eerste Friends in Business studiereis. Ja. We gaan naar een vooraanstaand mediabedrijf om ook daar met Engelse mensen die daar verstand van hebben te praten over veranderingen in de media. We gaan s'avonds een korte talkshow doen en op die avond bezoeken we Chelsea tegen Bournemouth. Okay. Ja, het is sowieso mooi om de wedstrijd natuurlijk te bekijken van Chelsea. Ja. Maar we hebben ook gezegd, Friends in Business, de woorden zeggen het al. We willen ook zaken met elkaar doen. We vinden het heel belangrijk dat de friends ook met elkaar zaken kunnen doen. Dus we willen ook heel veel aandacht besteden aan het met elkaar netwerken en kennis vergaren. Wat Jan Dirk zegt, het bezoeken van de mediabedrijven. Zijn met BBC in gesprek om daar een van de studio's te bekijken. Nou, Friends in Business en Reur is een prachtig voorbeeld van de verandering in de medialandschap. En daar willen we inderdaad op terugblikken. Want je voelt als het ware
die belangstelling groeien. Jij treedt ook steeds meer op gelegenheden waarin jij dan uit de doeken doet wat die veranderingen in de media zijn en hoe je daar met Friends in Business, met Recht uit Rotterdam op inspeelt. Ja, maar de belangrijkste conclusie is, ik kan moeilijk nu heel dat verhaal doen, dat je als bedrijf, als persoon eigenlijk geen traditionele media meer hebt om grote groepen mensen te bereiken. Daar zie je de ontwikkeling dat sommige individuen sterkere merken zijn dan het medium dat ze vertegenwoordigen. Al die veranderingen die probeer je dan te duiden. En met Reur zijn we echt op nul begonnen van de zomer. Kunnen we gelijk op al die veranderingen inspelen. En van Friends in Business, van Oorsprong een magazine dat 30 jaar bestaat, maken we nu ook een hedendaags crossmediaal platform. Hoe ziet u dat? Ik denk, we hebben het er eerder over gehad, dat natuurlijk heel belangrijk is. Ja. Het gaat veel sneller dan iedereen denkt. Dus dat je daarop inspeelt en dat je daar ook zegt van zo moet je dat gaan doen. Ik denk toch ook even een tip dat de nieuwe baas van Feyenoord, Jan de Jong, is natuurlijk ook een ideale sparringpartner daarop. Want hij heeft hier al die kennis in huis. En heeft ook zelf gezegd in een interview bij het afscheid van Erik Gudde. Heeft hij ook gezegd, kan ik natuurlijk wel wat extra's misschien, gelet op mijn ervaring, in betekenen. Ja, voetbalbedrijven zijn mediabedrijven, hoor, heeft hij letterlijk gezegd. Hè? Dus zeer. Daar gaan we mee aan de slag met elkaar. Ja. Dankjewel dat je er was, Wim Jansen. Dankjewel dat je er was, Ivo Opstelten, Jan-Erik Stouten. Ja. En bedankt dat jij er was. Je was een fantastisch publiek. Tot de volgende Friends in Business TV. Dag.